Kijk naar het programma. Workout met een finisher. De workout begint met 3 rondes voor tijd. Van 20 jumping lunges en 20 alternating hang snatches. Daar heb je de tijd voor tot 7 minuten. Dus als jij al op 5 minuten klaar bent, heb je dus 2 minuten rust. Want de volgende 3 rondes beginnen pas op de 7. Oké? Okay? Dus probeer eigenlijk zo snel mogelijk dat af te maken. Des te meer rust heb je voordat je de nieuwe workout ingaat, zeg maar. Oké? Okay? Dan krijgen we 3 rondes van 20 jumping squats en 20 power cleans. Dat is weer tot 14 minuten. Dus zo snel mogelijk, zodat je wat meer rust hebt. En dan als laatste krijgen we nog 3 rondes van 20 jumping lunges en 20 thrusters. Best een hoop, maar wel lekker. Ja? Hè? Huh? Nee, het is zelf niet te doen, is het heel lekker, ja. Paul gaat het doen vandaag. Oké, dan de finisher. Gaan we even wat core weer aanpakken. We krijgen 2 setjes van heel taps over de object en flutter kicks. Voor elke movement heb je 1 minuut 15 de tijd eigenlijk om zoveel mogelijk herhalingen te maken. Heb je allebei die oefeningen gedaan, dan hebben we 1 minuutje rust. Ja, dat gaan we dan 2 keer herhalen. Ja? Jan, je kijkt er moeilijk bij. Ik versta je niet, Jan. Ik hoor niks als je praat. Oké. Maar we gaan eerst even naar een warming-up. De geluid uit. Oh ja, ik denk dat je nu wel versta. Geluid stond hieruit. Haha. Oké, de warming-up. We gaan 3 rondes doen. We beginnen met 20 jumping jacks. Nou, die hebben we zo vaak gedaan, het kan niet meer fout gaan. Dan krijgen we 12 lunges. Vooruitstappen. En weer terug. Ja, op je bovenlichaam gewoon rechtop te houden en knie naar de grond. En dan krijgen we 12 glute bridges. Je gaat op je rug liggen. Je benen tuk je in, zet je voet op de grond staan. Je gaat je heupen zo hoog mogelijk omhoog duwen. Rustig naar beneden, tik je de grond aan met je billen en je duwt weer helemaal uit omhoog. Ja, als je billen omhoog komen, hard knijpen. Dus, zorg ervoor dat je er klaar voor bent. En dan gaan we lekker beginnen. Oh, jij gaat al beginnen. Jij gaat al beginnen. Oké, let's go, ga maar. Ik zat even te wachten op mijn non voor de camera nog, die liep nog heen en weer. Ja, is ook zo. Het zou 20 jumping jacks gedaan en 12 lunches. Gewoon lekker rustig tempo. Als je 12 lunches hebt gedaan, geen 12 glute bridges. Zo, netjes, ziet er goed uit. Dat is ronde 1. Gaan we naar ronde 2. Beginnen weer met de jumping jacks. Gaan we naar de lunges. Ik mag ook step back lunges doen.
Even naar de glute bridges. Ja. Ja, kerstrui sneeuw. Zo, gaan we het laatste rondje in. Zo, als laatste de glued bridges. Top, helemaal goed. Neem even een slokje drinken. En dan gaan we even naar de movements voor de workout. Oké, okay, als de klok zo meteen start, dan beginnen we met 3 rondes van 20 jumping lunges en 20 alternating snatches, hang snatches. Ja? Ja, de jumping lunge. Ik ga de jumping lunge even voordoen. De jumping lunge, je begint in een lunge positie, dan spring je in volledige extensie omhoog en je switch je benen. Ja? Elke keer goed met je knieën aan de grond en probeer je er een beetje smooth in te blijven bewegen. Oké, okay, is een makkelijker gaatje af. Dan krijgen we de hang snatches alternating. Dat kan met een dumbbell zijn. Je begint eerst met de dumbbell op de grond, maak je een deadlift. Dan ga je naar een hang positie. En dan gaat het in één beweging het gewicht boven je hoofd. Ja, je gaat alternating reps maken. Op deze manier. Heb je nou een dumbbell of heb je nou een kettlebell of een tas. Met een tas zou je met twee handen kunnen gebruiken en dan mag ik even een tas erbij pakken. De tas krijg je dan meer een hanging positie naar overhead positie, dus vanuit hang naar overhead. Ja? Krijg je op deze manier met twee handen of met de kettlebell. Je kan deze natuurlijk gewoon alternering blijven doen. Merk je nou dat het altijd nog niet meer zo goed gaat, dat het overpakken niet lukt, doe dat gewoon om en om met de handen. Ja, dat je gewoon zegt van ik doe eerst 5 met één arm, dan 5 met de andere arm. Ja, dat je het zo eraf maakt totdat je die 20 reps hebt. Oké, dan, ben je dat in 5 minuten heb je dat gedaan, bijvoorbeeld, dan heb je dus 2 minuten tijd, want we gaan pas op 7 gaan we pas weer beginnen met de volgende 3 rondes. Ja, dus ik roep het ook om, dat we op 7 beginnen met de volgende 3. Die beginnen, of die we beginnen dan met 20 jumping squats. Lukt dat wel? Ja. Oké, jumping squats. Je zakt door in een squat en je springt uit boven de grond. Je hoeft niet zo hoog te springen als je kan. Het gaat erom dat gewoon je voeten net van de grond afkomen. Ja? Dan de power cleans. Ook 20 herhalingen. Die beginnen vanaf de grond. Je brengt in één beweging dicht langs je lichaam naar je schouder. Kun je hier ook alternating reps mee doen. Ja? Op deze manier.
heb je ook weer een kettlebell, dan kan je er ook gewoon voor kiezen. Door 5 met je één arm te doen, 5 met je andere arm, en dat zo af te wisselen. En dan, de laatste gedeelte van de workout. Begint op de 14 minuten. En dat zijn 3 rondes weer van de jumping lunges. Die heb ik net voor gedaan. En dan met 20 thrusters. Je brengt het gewicht, breng je naar je frontrekpositie. Je zakt door in een squat. En wanneer je weer omhoog komt, duw je het gewicht boven je hoofd uit. Weer goed te strekken, bovenin. Je kan wel met 2 handen doen. Mooie squat maken. Strekken bovenin. Nou, dat ook met een squat dat je goed naar parallel toe zakt. Of misschien iets eronder. Oké? Is dit allemaal duidelijk? Ja. Ja. Ja, is toch goed? Heel goed. Gewoon rustig aan. Ja, precies. Gewoon rustig aan bewegen. En als ik gewoon omroep van dat we naar de volgende gedeelte gaan, dan doe je ook gewoon mee. Ja? Oké. Okay. Ja, dat is ook goed. Dat is geen probleem natuurlijk. Kijk gewoon hoe het gaat en dat je gewoon lekker kan blijven bewegen. Probeer dat, ja. Oké, okay, helemaal goed. Oké. Okay. Als iedereen er klaar voor is, dan gaan we lekker beginnen. Ik ga de tijd zo meteen aanzetten. Paul is er klaar voor. Helemaal goed. Zorg ervoor dat je gewicht klaar hebt liggen. Oké, gaan we in 3, 2, 1. Here we go. We beginnen met de jumping lunges. Spaal heeft een blessure, die doet gewone lunges. Kun je die 20 reps gewoon achter elkaar te doen. Ik heb 20 van gedaan, dan gaan we naar de alternating hang snatches. Begin met een deadlift en daarna ga je over in de hang positie naar de snatch toe. Jan mag vanaf de knieën. Ja, vanaf de knieën weer omhoog. Ja? Dus tas tussen je knieën en dan omhoog. Ja, goed zo. Dan biedt helemaal naar de grond. Ja, ziet er goed uit. Kun je die 3 ronden zo snel mogelijk te doen? Dus de meer rust heb je voor het volgende gedeelte. Dat je er ziet goed uit. Lekker bezig, blijf in beweging, kom aan. Iets meer dan 2 minuten onderweg. Mag nog wel even toch, kerstmuziek? Lekker bezig. Yes, come on.
Hou de tempo vast. Heb je drie rondes gedaan en heb je rust. Zit op de 4 minuten. Zo aan. Zo, Paul. Kijk je aan. Onze dames, laatste stukje. We zitten nu op de 5 minuten. Je moet je ademhaling weer onder controle te krijgen in die rust. Ja. Wat kan je voor dingen invullen in onze app? Wat is je eind, je score? Nee, je kan je tijden bij elkaar optellen, want ik denk dat je ook maar één, je kan er maar één invullen natuurlijk. Ja. Ja, precies. Ja, je kan je subtijden kan je dan in de commentaar invullen. Ja, precies. En je kan ook bijvoorbeeld je eindtijd doen. Gewoon helemaal zo klaar zijn. En dan kan je je subtijden kan je erbij zetten in, in het commentaar. Bij de opmerkingen. Huh? Oké. Okay. Ja, die zijn er niet. Welke buren? Ja, die zijn er niet. Oh, spullen brengen, denk ik. Ja, zet maar neer voor de deur, dan draait het op in de zak. Ja? Oké, zorg dat je voor je klaar bent. 10 seconden gaan we weer. 3 rondes van 20 jumping squats, 20 power cleans. In 3, 2, 1, here we go. Jumping squats. 20 reps. Ja, we zullen nu gewoon lekker normale squats maken. Gewoon lekker rustig tempo. Jimmy squats gedaan. Dan ga je naar 20 power cleans. Ja, netjes. Vind je goed in die power positie op te vangen. En niet in een muscle positie. Het is mooi die beweging erin te houden. Lekker deze ziet er goed uit. Dat je benen blijven werken.
Lekker bezig. Hou dat tempo vast. Niet onnodig rust te pakken. Heb je 3 rondes gedaan, heb je weer genoeg rust. Kom aan. Zo, netjes. Zit op de 10 minuten. Ik blijf in beweging. Zit op de 11 minuten. Sanne. Zo, lekker paal. Oké, nog 2 minuten voor we naar het laatste gedeelte gaan. Lekker sterf, laatste reps. Dat zijn netjes. Het is goed even bij te komen. Goed die ademhaling weer onder controle. Hartslag even wat rustiger. Even klaarmaken voor het laatste gedeelte. Iets meer dan een minuut hebben we nog rust. Zometeen het laatste stukje zijn 20 jumping lunges en 20 thrusters. Dit is de beste combinatie. Eigenlijk had er nog burpees bij gemoeten. Jumping burpees. Oh ja, burpee, lunge, lunge. Burpee, jumping lunge, jumping lunge. Jumping squat. Into a burpee. Ja, dat zou echt top geweest zijn. Volgende keer. Speciaal voor Arne.
Oké, maak je weer klaar. Gaan we nu weer van start. 3 rondes, laatste stukje. 20 jumping lunges, 20 thrusters. Dit is het laatste stukje. Ze proberen hier gewoon lekker alles te geven, zo snel mogelijk de 3 rondes eruit. Lekker bezig, kom aan. Goed in die squat komen. En volledig strekken boven in die press. Lekker stijf, come on. Dus we hebben nog wat top. Lekker ja naar de tempo vast. Lekker aan naar de top, come on. Zo, lekker bezig, kom op. Zit op de 17e minuut. Kijk, okay, come on. Gaan de laatste ronde in. Kom, Jan, let's go. Lekker dames, laatste reps in die thrusters. Meteen weer door naar die lunges, come on. Gewoon 20 reps doorbewegen, come on. Nog even doorbijten. Zijn er bijna. Lekker paal. Kom aan, blijf in beweging.
Yes, go on. Even doorbijten. Lekker Jan. Goed zo, Anne. Lekker Manon. Lekker Step, laatste reps, come on. Goed zo, lekker gewerkt. Goed gedaan allemaal. Kijk, kom even lekker rustig bij. En even zometeen nog even het laatste stukje. Lekker finisher even voor die core aan te pakken. Zometeen krijgen we 2 setjes. Met de eerste beweging van 1 minuut 15 de heel taps over het object. En dan nog 1 minuut 15 flutter kicks. Dat zijn eigenlijk even 3 minuten. Waar ik zoveel mogelijk reps aan het maken van deze 2 oefeningen. Ja? Ik geef gewoon elke keer aan wanneer we switchen naar de oefening en ook wanneer we weer rust hebben. Elke keer 1 minuutje rust. Dan kunnen we onszelf even opladen voor die tweede set. Ready? Ja. Wacht even de oefening laten zien. De heel taps over het object. Je gaat een object ga je bij je voeten neerzetten. Je gaat op je billen zitten. Benen hou je gestrekt naast het gewicht. Zet je handen zet je op de grond, bovenlichaam is zo goed als rechtop, heel klein beetje misschien naar achteren toe, hangend. En je gaat met je voet met gestrekte benen, breng je voeten over het gewicht en je tikt elke keer de grond aan, daarnaast. Op deze manier. Heb je nou een gewicht dat eigenlijk veel te hoog is, dan kan je het gewicht alsnog wel neerzetten. Maar dan kan je je voeten wat meer ervoor zetten. Ja, probeer gewoon zo ver mogelijk over het gewicht heen te gaan. Lukt het nou niet? Dan doe je het voor het gewicht. Ja, probeer wel heel mooi zo'n boogje erin te houden. En mooi met gestrekte benen te werken. Ja? Top. Dan de flutter kicks. Wat dan doe je? Gaat in een hollow positie kom je liggen. Goed verzorgen. Buikspier aangespannen. Billen en onderrug op de grond. En je gaat met gestrekte benen ook je voeten heen en weer bewegen. Zo snel mogelijk. Om zoveel mogelijk reps te maken. Ja, er is niet echt een score voor. Maar probeer wel zoveel mogelijk te blijven bewegen. Ja, is dat helemaal duidelijk voor iedereen? Ja? Top. Dat snap ik. Jij hebt altijd een mazzel om die workouts te doen met apps, hè? Ja, precies. Mijn apps, die doen helemaal niks. Lekker. Die hebben vakantie, mijn apps. 5 weken lang. Oké, maak je klaar. Begin met de heel taps over het object. 1 minuut 15. Gaan we in 3, 2, 1. Here we go. Goed voor kwaliteit te blijven werken. Niet afraffelen. Mooi die benen gestrekt. Buikspieren aanspannen. En zo lang mogelijk in beweging te blijven. Denk je dat er erg veel verzuring komt, dan heb je even kort rust en daarna ga je meteen weer door. Veertig seconden onderweg, come on. Lekker, hou vol, kom op. Nog 15 seconden. Kom aan, laatste reps. 10. 5. 3. 2. 1. En meteen door in de flutter kicks. Gaan we, let's go. Moet in de holle positie komen liggen. En zo snel mogelijk die voeten heen en weer bewegen. Lekker snel tempootje erin. Benen mooi gestrekt houden, onderrug op de grond.
Als je rust pakt, even tot 5 tellen en meteen weer door. Kom aan. Kom, Paul, jij moet het voorbeeld geven, hè? Kom aan, doorgaan. Je bent lekker bezig. Kom op, hou vol. Kom aan, 30 seconden. Blijf bewegen. Goed blijven ademen. Hou vol, 15 seconden. Korte rust en weer door. Let's go. Hou vol. 5, 3, 2, 1. En rust. Lekker. Twee minuten rust? Paul wil 2 minuten rust. Dat is slap happen. 1 minuut 15 is ook best wel lang. Zoveel spanning komt erop, hè? Dat is zo'n statische oefening. Hey, Stef, help bewegen, hè? Kan je niet zien natuurlijk, uit beeld. Die stiekem alleen op de grond liggen. Wil je echt 2 minuten rust, of... oké. Nou, mag je je klaar gaan maken. We gaan in 10 seconden. Precies. In 5, 3, 2, 1. Gaan we weer. Heel taps over het object. Let's go. Kijk eens, er goed uit. Hou vol. Ik weet dat je veel verzuring krijgt en dan even kort rust en meteen weer door. Kom maar, gaat lekker. Kom aan, 20 seconden. Blijf bewegen. Tien seconden. Vijf. Drie. Twee. Één. Gaan we. Laatste keer. Flutter kicks. Here we go. Maak zoveel mogelijk reps. Lekker het tempo erin houden. Benen mooi gestrekt, onderrug op de grond en schouders van de grond af. Kom aan. Even afzien en is klaar. Kom op. Zijn er bijna, kom aan. Blijf in beweging. Paul, het geldt voor jou. Kom aan, let's go. Afval, kom aan. Tot 30 seconden. Zijn er bijna. De Summer Sixpack. Kom aan. 15 seconden. Kom, Paul, laat het zien. Kom aan, 10 seconden. Waar staan die laatste 10? Kom aan. Kom maar door, gaan we. Let's go. Alvast 3, 2, 1. En rust. Ja, lekker gewerkt. Goed zo. Ja, Paul, jij verzint ook in deze dingen. Ja, en jij hebt deze aan het klagen. Ik hoor niemand anders. Nee. Ik lig stiekem net buiten de camera. Lekker te liggen. Lekker gewerkt allemaal. Zo.
Ja, maar het was echt top, hè? Ja. Lekker die apps. Oh, dat is echt lekker. Oké, dan hebben we nog even het laatste stukje. Nog even trekken en strekken. Nee, ik heb gewoon dingen die jij ook kan. Ja? Oké, wat je eens mag doen. Je mag even op de grond komen liggen. Op je rug. Sorry, op je rug. Helemaal goed, Stef. Doei, doei. Wat je dan mag doen. Je mag één knie intrekken. En die breng je naar de andere kant van je lichaam. Dan krijg je een mooie curve in je ruggengraat. En je kijkt de andere kant op. Ja? Op deze gaan we even een minuutje per kant vasthouden. Op je ademhaling. Lange diepe adem. Door je neus en rustig weer uitblazen door je mond. En goed in je buik te ademen. Laat me liggen, Anne. Ik zeg wel wanneer je eruit mag. Zodat je steeds makkelijk in die positie komt. Oké, dan gaan we switchen naar de andere kant. Hier is dus het terugleggen, andere knie intrekken. Naar de andere kant van je lichaam duwen. Weer hier ook goed. Goed adem in door de neus. En rustig weer uitblazen door de mond. Oké, en relax. Goed, dan mag je op je rug komen liggen. Op je buik komen liggen. Paul mag heel raar erbij, dus daarom was ik even in de war. Wat je dan mag doen, je mag je arm helemaal wijd doen. Zo, en dan mag je ook weer met je ene voet mag je over het andere heen brengen. Zorg hiervoor dat goed je schouder hier op de grond blijft liggen. Dat je goed rek voelt in de schouderkop, in de borstspier. Deze meneer. Dan hebben we ook weer even een minuutje per kant. Je kan ook weer goed blijven ademen. Dat je beter in een comfortabelere positie komt. Dit is wel heel heftig, hè? Holy fuck. Vijf. Drie. Twee. Eén, mag je afwisselen aan de andere kant. Rustig in die positie komen.
10 seconden. Drie, twee, één. Mag je op je buik blijven liggen. Mag je handen naast je borst zetten. Mag je zelf heel even naar boven uitduwen. Voel je een rek op de buikspier en op de onderrug. Is het relaxed mogelijk te blijven liggen. Je kan nog voor kiezen om naar het plafond toe te kijken. Om iets meer rek erop te geven. Even een minuutje vasthouden. Hier ook weer goed blijven ademen. Dat je onderrug het ook volhoudt. Als je nou te zwaar is, dan kan je altijd natuurlijk op je ellebogen zetten. Ja, dan op je ellebogen. Vijftien seconden. Oké, wat je nu doet, maar met je billen mag je naar je voeten toe. Voor die onderrug gaan we wel even terugrekken. In een goede positie. Handen lekker voor je. Hoofd lekker door je armen heen. Deze nog even een minuutje vasthouden en dan zit het er weer op. Seconden. Vijf. Drie. Twee. Één. En relax. Goed zo. Dat was er weer voor vandaag. Leuk dat jullie allemaal weer erbij waren. Ook voor de YouTubers straks heel veel succes met de workout. En een hele fijne dag gewenst allemaal. Als ik jullie niet meer zie, een fijn uiteinde van het jaar, hè? Zit er ook alweer bijna een jaartje voorbij. Dus een hele fijne dag en tot snel. Doei, doei.